Joshua stopt en dat vind ik heel erg jammer. Als je het helemaal weet, dan bereik je erop voorbeeld. Dan weet je dat er iets einde komt en dan ga je verder kijken. Maar ik had heel graag nog lang doorgespeeld. Want het is een van de leukste voorstellingen die ik ooit heb mogen spelen. En het voelt voor mij als één grote, lange, gekke reis. Het begon met de auditie eigenlijk, waarin Tim, Robert, Dieter en ik al gelijk een klik hadden. Terwijl we elkaar helemaal niet zo goed kenden. Naar Londen met z'n vieren. Op persreis, wat heel bijzonder was. Ik zelf mocht naar New York, waarin ik van alles heb mogen zien in de sfeer van Jersey zelf. Tot de repetities met elkaar, het hele traject, het spelen. Ik heb elke avond met meer dan heel veel plezier op het toneel gestaan. Dat was bizar. En ik heb zelf een voorstelling meegemaakt waarbij de mensen in de zaal zo enthousiast waren na afloop. Dus dat alles met elkaar maken, dat ik het ontzettend ga missen. Maar erop terug ga kijken als een hele, hele, hele bijzondere, dierbare reis. Ach ja, bye bye baby. Don't make me cry.